Vaart, goeiedag en welkom bij deze aflevering van ATV COVID-19 Update. Dit is dus het programma waarin wij u informatie brengen. We brengen u inzicht en natuurlijk de updates van de COVID-19 pandemie die de wereld in zijn greep heeft. Suriname is deel van de wereld, dus wij ervaren alle effecten van deze pandemie. De situatie op dit moment in Suriname is dat we 10 positief geteste personen hebben. 1 persoon is overleden, 4 mensen zijn al genezen verklaard en er zijn nu 130 mensen in overheidsquarantaine en 80 mensen in thuisquarantaine. Dat is de stand van zaken op dit moment in Suriname. En aan het begin van het programma brengen we altijd de maatregelen die u in acht moet houden. De belangrijkste zal ik maar zeggen, de hygiënische maatregelen, was je handen heel vaak en met zeep. Ontsmet zoveel mogelijk alles waar mensen aan kunnen komen. De social distancing is heel belangrijk, betekent houd 2 meter afstand als je samen met anderen bent. En natuurlijk, als je niks op straat te zoeken hebt, blijf thuis. Dat is een hele belangrijke. In dit programma hebben we altijd een gast die de zaak bekijkt vanuit zijn of haar eigen positie. En onze gast vandaag is bisschop Karel Tjuni. Bisschop Tjuni, van harte welkom in ons programma. En we gaan met u een beetje babbelen over deze hele COVID-19 pandemie. Dank u wel, meneer Salman. Bisschop, op 13 maart, dat was een hele belangrijke datum voor ons, is de eerste persoon positief getest. We zijn nu bijna een maand verder. Hoe heeft u als bisschop de periode ervaren en alles wat zich heeft afgespeeld vanaf 13 maart tot nu? Het mooiste vond ik een cartoon. En de cartoonist heeft de wereld getekend en de wereld is heel erg boos. En wijst de mens, die zo klein is, naar zijn kamer. En de wereld zegt aan de mens, ga naar je kamer en ga nadenken wat je gedaan hebt. Deze periode is een periode waar we noodgedwongen thuis moeten zijn. En waar we genoeg tijd hebben om na te denken. Na te denken hoe wij met Gods schepping zijn omgegaan en nadenken van hoe kon zoiets gebeuren. En de mensheid moet nu wel meer verantwoordelijkheid gaan nemen, want er is een direct verband tussen de manier waarop wij omgaan met de wereld in Wuhan, waar dit virus is ontstaan. Daar werd er op een markt allerlei exotische dieren verkocht. En het COVID-virus wordt gerelateerd aan vleermuizen. Dat is niet het normale voedsel van de mensen. Dus wij mensen gaan op een bepaalde manier om met Gods schepping. Op een manier die onwijs is. En wij vernietigen bossen. We zorgen ervoor dat de natuurlijke habitat van wilde dieren verloren gaat. Wilde dieren komen dichter bij grote civilisaties, grote steden. En zo kan het gemakkelijker gebeuren dat er virussen die bij dieren ongevaarlijk zijn, overstappen naar de mens. Dus ga naar je kamer. Ga goed nadenken wat er gebeurd is. Dat hou ik vast, daar kom ik zeker op terug zo meteen, als we ietsje verder zijn in het programma. Maar laat me even gaan naar een groep van christenen die op bedevaart was richting Israël, wat totaal in de soep gelopen is. Daar bent u goed van op de hoogte. Kunt u in het kort aangeven hoe deze groep verlopen is? Nou, ze kregen plotseling te horen dat er een besmetting was, niet in hun hotel, maar ergens waar ze waren. En men moest meteen in isolatie gaan. En het bracht heel veel onzekerheid met zich mee. De groepsband was enorm goed. En ze hebben elkaar geholpen om in een vreemd land, in totale isolatie, toch de spirit hoog te houden, te bidden en te vertrouwen dat het
goed zou komen. Maar intussen zijn we al zoveel dagen, weken verder. En ze zijn nu gestrand in Nederland. En kijken vol verlangen uit naar de Surinaamse overheid om hen terug te halen op een veilige manier. Heeft u nog contact met die mensen? Wat is de spirit in de groep? De spirit is nog goed, maar het begint nu wel zijn tol te eisen. Want mensen maken zich zorgen over hun huis hier, hun familie hier. En ook de mensen in Nederland zijn er niet op berekend om zo lang gasten te hebben. Dus ik hoop van harte dat er vlug een oplossing voor hen komt. Ja. Oké, en dan nu vanuit echt uw positie als bisschop. Een van de maatregelen is bijna iets als een beetje samenscholingsverbod. Men wil groepen beperken tot maximaal 10 personen. Als u diensten leidt, betekent dat er grote groepen christenen daar zitten. Dat kan nu niet meer. Ook de social distancing speelt een rol. Met al deze maatregelen, hoe gaat de kerk, hoe gaat u om met bijvoorbeeld het verzorgen van diensten? Nou, we hebben in een heel vroeg stadium ook instructies vanuit Rome gekregen. En dat is dus dat wij de diensten normaal moeten laten plaatsvinden. De priester moet voorgaan, maar die doet het in naam van de gelovigen. En ook de communu kan niet meer op de tong, maar moet op de hand ontvangen worden. En de bekercommunu is alleen voor de voorganger. En alle fysiek contact is moeten we vermijden. Samenscholing heeft vooral te maken met de openbare weg. Maar toch hebben wij ervoor gekozen om in de diensten niet meer dan 10 mensen toe te laten met een sociale afstand van 2 meter. Het is een zwaar offer, want we zijn gewend om samen te komen en samen te bidden. Maar we voelen des te meer de verbondenheid met elkaar. We moesten dus vlug overstappen ook op de moderne media, van livestreaming, van meer gebruik maken van massa media. En de moderne mens, de jeugd, de millennials, en hun hersenen, die zijn anders gewired, zeggen ze. Ja? Die denken anders, verwerken informatie anders. Dus COVID dwingt ons om sneller gebruik te maken van de moderne ICT. Ja. En dan toch vraag ik me af, u zegt u wil de diensten beperken tot maximaal 10 mensen. Ik stel me zo voor dat veel meer mensen daar naartoe willen komen. Hoe wordt de selectie van 10 dan gemaakt? Dat is heel erg moeilijk. Sommige pastoors die laten dat wisselen tussen de verschillende werkgroepen. En we laten ze ook weten dat de ouderen een groter risico hebben. Dus de ouderen kunnen liever thuis blijven en van huis uit volgen. Maar de mensen selecteren zelf. Want heel wat mensen willen ook geen risico lopen. En dan zijn er nog andere dingen naast de kerkdiensten, zoals ziekenbezoek bij begrafenissen, bij feestjes die nu misschien niet doorgaan. Maar ziekte blijft en de dood blijft en daarbij is vaak een geestelijke welkom. Hoe gaan jullie daarmee om? Gebeurt dat nog? En als het gebeurt, hoe gebeurt het? Dus ziekenbezoek is voorlopig on hold, maar gelukkig hebben wij WhatsApp en kunnen wij toch in contact zijn met zieken. Uitvaarten, dat is heel erg een vreemde gewaarwording, want we zijn daar echt Surinamers die omhelzen, handen geven, brassa's geven. Dat gaat niet, dat gaat niet meer. En met een heel kleine groep iemand begraven die heel erg belangrijk geweest is in die samenleving, dat doet extra pijn.
En de mensen voor wie u dat doet, zeg maar de mensen van de gemeente, de kerkgangers, de mensen die uw geestelijke steun nodig hebben, begrijpen ze dat? Ze begrijpen het volledig. Oké, dat is wel belangrijk. Je hebt ook meer oogcontact. Je weet, je kan niet veel zeggen, je kan geen handdruk geven, maar in echt oogcontact zie je diep begrip van ik leef met je mee, ik begrijp je verdriet. En omgekeerd kun je met je ogen veel zeggen, pater of monsieur, bedankt dat u bent voorgegaan, dat u voor ons gebeden hebt. We ontwikkelen andere zintuigen. Ja, we kunnen best met elkaar communiceren zonder veel woorden te gebruiken. Bent u in deze periode een betere WhatsApper geworden? Ik probeer fake berichten niet te lezen, want er zijn veel conspiratietheorieën. Daar kijk ik niet naar, maar ik krijg heel veel van deze nepberichten die onze aandacht afleiden van de werkelijkheid. Sommige mensen menen ook dat het einde van de wereld is. Daar kijk ik ook niet naar. De crisis dwingt ons om na te denken van hoe we omgaan met Gods schepping. Mm-hmm. En dit is waarschijnlijk een van de belangrijkste perioden van de christenen. Het is morgen Goede Vrijdag, we hebben zondag Pasen. Een van de allerbelangrijkste perioden waarbij mensen heel graag de kerk bezoeken. Grote groepen mensen de kerk bezoeken. Mensen kijken er naar uit. Hoe gaat uw gemeente, hoe gaan de christenleiders om in deze periode waarbij een heleboel niet mag? Dus in het begin van het christendom was de huiskerk heel erg belangrijk. En in de Joodse traditie, bij het Pasen, was het een huisliturgie. De vader speelt dan een heel belangrijke rol. Hij vertelt de kinderen dat zij ooit slaaf geweest zijn in Egypte. En dat zij Pasen gedenken alsof zij degene zijn die uit de Egyptische slavernij door God bevrijd worden. Dus het is een crisis, we kunnen niet samenkomen. Maar het benadrukt eigenlijk dat het gezin is de kerk, is de kleinste kerk. En het gaat vooral vaders, want die moeten het voorbeeld geven. Er wordt gezegd dat als vaders bidden, vaders serieus zijn in de godsdienst, de kinderen gemakkelijker volgen dan de moeder of een oudere in het gezin. Dat zij de diensten kunnen volgen vanuit de kerk, maar dat er thuis ook een sfeer is. Dus dat er een kaars aan is, dat er een Bijbel open is, dat ze dus meelezen. En bij ons kunnen ze dan niet fysiek te komen nu gaan, maar ze kunnen wel met Pasen bijvoorbeeld de maaltijd laten aansluiten op de dienst. Dan krijg je een huisliturgie verbonden met de kerk. En dan krijg je geen sterke scheiding tussen wereld en kerk. Dus het is een mogelijkheid. En misschien vinden mensen daarin van, een nieuw model om toch samen met het gezin te bidden. En men zegt wel eens, elke situatie, hoe slecht het ook is, heeft wel zijn voordelen, heeft wel zijn goede dingen, inspireert tot creativiteit voor goede dingen. Wat is voor u het belangrijkste positieve dat zeg maar, de christelijke gemeenschap kan halen uit deze COVID-19-crisis? De paus heeft in zijn encycliek Laudato Si. Dan moet je dat wel vertalen voor mensen. Ja, geprezen zij de Heer. dat is dus al 5 jaar geleden encycliek geschreven over hoe wij moeten omgaan met de schepping. En daarin zegt hij iets heel erg belangrijks, dat alles met alles verbonden is. En het drong niet door tot ons, maar nu kun je gemakkelijk zien hoe Paramaribo met Wuhan verbonden is. Hoe een virus met heel de schepping verbonden is. En wij als mensen, we hebben veel micro-organismen door afval te lozen, door de lucht te verontreinigen, gedood. En nu herinnert de wereld ons eraan, jullie zijn niet
de enige wezens op aarde. Er moet een balans, er moet een harmonie zijn in de schepping. Want kijk, dagelijks gaan er diersoorten dood. En we maken ons geen zorgen daarover. COVID laat ons op een heel aangrijpende manier zien van, kijk naar jezelf, goede mens. Ja? Kijk wat je al die tijd aandoet aan plantensoorten, aan dierensoorten. Nu ben je zelf bedreigd. Ga nadenken hoe je anders moet leven, opdat de wereld voor alle schepselen mag bestaan. Toch niet alleen voor de mens. Een nieuwe, we moeten gaan nadenken over een nieuwe economie. Ja. Ja? Niet de economie van vernietiging. Niet een wegwerpcultuur van iets één keer gebruiken en weggooien. We moeten gaan denken aan duurzaamheid. We moeten gaan nadenken over eenvoudiger gaan leven. En dan heb ik een discussie gevolgd van mensen. Ik stond erbij en keken naar. En waar het op aankwam was dat deze crisis zich eigenlijk voordoet in een van de belangrijkste perioden van het christendom. En dat is de Stille Week, de Goede Vrijdag en Pasen. En volgens sommige mensen in de groep was dat een boodschap die God wil geven aan de mensheid. Hoe kijkt u daar tegenaan? Het is een boodschap om ons echt te bezinnen op hoe wij met de wereld omgaan en hoe we met elkaar omgaan. En het ergste zal zijn als we na deze crisis niets hebben geleerd en gewoon teruggaan naar het normale. Je hoort ook al mensen zeggen van, we hopen dat het vlug voorbij is, zodat we terug kunnen gaan naar het normale leven. Maar dat zou pas echt een ramp zijn als we niets uit COVID-19 hebben geleerd. Mm-hmm. Niet wijzer zijn geworden over hoe wij in de gezondheidszorg met elkaar moeten omgaan, hoe wij in de economie met elkaar moeten omgaan, hoe wij in de politiek met elkaar moeten omgaan, hoe we met elkaar in de godsdiensten met elkaar moeten omgaan. En nu zijn wij geen Nostradamus, we kunnen niet in de toekomst zien, maar iedereen denkt wel een beetje na over hoe het verder moet. Wat denkt u, waar ziet u dit allemaal naartoe gaan? Nogmaals, ik hoop dat de wereldoverheden allemaal een lering trekken uit deze crisis en tot bezinning komen. Nadenken of onze moderne manier van leven wel zo ideaal is. En dat is een moeilijke les. We willen het niet graag leren. We willen vlug weer naar allerlei processen van fabrieken opstarten, van grote evenementen. Leven moet gewoon doorgaan als normaal. Maar we hebben een duidelijke waarschuwing gehad. Mens, de manier waarop je nu leeft, vernietigt de schepping van God. Dus ga anders leven. Oké. Okay. En dan vragen we vaak aan mensen om een boodschap te geven aan de gemeenschap. Ik kan niet de bisschop hier hebben en hem dat niet vragen, maar ik wil u vragen om dat te doen, zeg maar, in de vorm van een gebed, zodat men niet alleen maar de boodschap krijgt, maar ook wat geestelijke kracht meekrijgt. Dus bidden wordt vaak opgevat als praten met God. En veel praten met God. Maar ik denk dat COVID-19... ons een ander aspect van bidden leert, en dat is luisteren naar wat God ons wil zeggen met deze situatie. Word stil, ga nadenken, en daartoe wil ik de mensen uitnodigen. Laat het stil in je worden, laat God tot je spreken, laat God je inspireren. En Jezus heeft ons een mooi gebed gegeven, misschien kan ik daarmee eindigen. Okay. Onze Vader, die in de hemel zijt, uw naam worden geheiligd, uw rijk komen, uw wil geschieden op aarde zoals in de hemel. Geef ons heden ons dagelijks brood en vergeef ons onze schulden, zoals ook wij vergeven aan onze schuldenaren. En breng ons niet in beproeving, maar verlos ons van het kwade. Amen. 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 Dank je. Hartelijk bedankt, bisschop Karel Tjoen. Ik denk dat dit heel, heel erg goed zal werken op de mensen die kijken. Bedankt voor uw komst en laten we hopen
dat, zoals u dat zegt, na deze COVID-crisis de wereld er anders, positiever zal uitzien. Hartelijk bedankt. Dank u wel. Nou, dan hebben we dus gehad bisschop Karel Tjuni in onze ATV COVID-19 update. Ik wil toch nog één keer kort aangeven waar u zich aan moet houden voor we eruit gaan. En dat zijn de hygiënische maatregelen. Was je handen zo vaak mogelijk, ontsmet zaken. Hou die sociale afstand van 2 meter. En even om gastratitana, also blijf thuis. Dat is de makkelijkste manier. Samen gaan we het doen. Bedankt voor uw aandacht en graag tot de volgende keer.